Dankjewel. Dankjewel. Het is oneerbiedig om het in het publiek te gooien. Daar neem ik mee. Vind ik een schatje. Daar zie je degene die wel geplaatst de Hollywood Boulevard bent! Al menige traan gezien en ik heb in de zaal al menige traan gezien. Ik weet bijna zeker dat André erbij is vanavond. Alle mensen van de techniek, van het geluid, van de monitoren, van het licht, niet te vergeten. De mensen van de Pepsi Station, van de beveiliging, ook niet te vergeten. Ik wil ze allemaal heel erg bedanken. En applaus voor alle medewerkers. Ik ga het aankondigen. En dat is een hele bijzondere artiest. Want ze kan namelijk helemaal niet zingen eigenlijk. En ze wil ook eigenlijk helemaal niet zingen. Maar vanavond wil ze voor de vader toch wat zingen. Geeft een staande ovatie, Nathalie! Weten dat ik jou weer zal vergeven. Ik weet, ik kan niet leven zonder jou. Zonder jou. Het geeft niet. Ik heb geduld, ja, ik kan wachten. Dus het geeft niet. Ach, dat ik jou nu heb verloren, daar kan ik mij nu niet aan storen. Want straks ben jij hier weer bij mij. Daarmee is alles weer voorbij. Het geeft niet. Nathalie, hoe vond je het gaan? Ja, super. Ja. Was het uiteindelijk op zijn 55ste geboortedag te moeten zingen voor je vader? Heel bijzonder. Ja. Beetje dubbel gevoel erbij. Ja. Ja. Heb je zanglessen genomen? Heb je geoefend? Ja. Ja, ik heb zanglessen genomen. Ja. En dan sta je voor zo'n volle zaal en wat doet dat dan met je? Nou ja, je bent al aan het repeteren en zo en dan valt er al een beetje last van je af. Maar ja, ik heb ja gezegd, dus ja, zeg, moet ook bezig. Denk je dat je vader het gehoord heeft? Nee, zeker.